zijn even app te zien, ja. Nee. Ah, gelukkig. Yo, mensen van YouTubers, en welkom weer in History Park voor de volgende opening. En daarvoor staan we, je raadt het waarschijnlijk al, bij The Dive of Merlin. Zeker! Als owner van het park zal ik eens rap die poort hier open zweren. De opening is de 8e, nou, jongen. Het is vandaag de 7e, Jens. Jongen, dat bord heb ik al lang veranderd, zo'n, al een paar dagen geleden. Het komt de 8e online, dat is cool. Ja, maar het is vandaag de 7e, mensen, dus geen zorgen. Geen zorgen. Okay. Kom ja, ik heb nog niks gezien van de wachtrij, dus let's go met die ringworst! Alle info. Oké, hier is geen muziek op dit stukje, maar hier normaal wel, maar die audioserver kennende, ik zeg het. Ja, ik hoor muziek hier. Ah, ik ook. Ik ga mijn audio afzweren, want anders stoort dat u misschien. Kijk, we hebben hier de buitenwachtrij. Het is echt een immens lange wachtrij te samen. Maar, even wachten. Nog, ik ga het al weg doen. Mag je nog niet binnen gaan of wat? We gaan samen gaan. Ja, hij heeft even te veel afgebroken, mensen. Het kan al EagleTubers. Ja. EagleTuberke, dat is stout werk. Oké, okay. Let's go. Scène 1. Wacht. Ja, ik hoor muziek. Nice! Je hoort de muziek, ik ga hem iets luider zetten, mensen. Zo. Dit is dus de eerste scène, dit is het laboratorium. Met effecten. Jongens, nice, jongen. Je hebt er wel heel lang aan gewerkt, mensen. Niet normaal. Scène 2, het huis van Merlijn. Dat is nog dezelfde muziek. Ja, hier is geen interactie. Nice. Kijk, dit is zo die hut in het donkere woud of zo. En hier hebben we de tafel waar het dat jong verwelkomt met koekjes en thee. Ik kan die film eens zien, jongen. Ja, dat is wel leuk. Oké, okay, volgende. Van 1963, jongen. Volgende, kom maar. Daar is de uil, jongen. Ja, die uilmens die zou moeten klappen, maar die klapt maar eens in de zoveel tijd, heb ik ingesteld bij de muziek. Dus nu hoorde niks. Maar we gaan hier wel even blijven staan. Wat een nice uil, wie heeft die gemaakt? Het zou hier normaal donkerder moeten zijn, mensen, maar ineens was het hier licht. Maar ja, boeit nu niet. Anders zie ik geen kluiten. Ja, het is nog altijd donker genoeg. Maar de sterrenhemel. Kijk, al die effecten en zo, dat is wat Jonas niet mag weten van tevoren. Ja, ik heb hier nog nooit geweest, maar dat is enkel voor die uil te maken, maar toen zei ik niks. Ja, en dat van de volgende scène. Ja, kijk, ah, ja. Het is zo, mensen. De muziek duurt 5 minuten ongeveer. En na 3 minuten, dan praat de uil niet, dan gaat hij terug slapen, zo gezegd. Maar die praat lang dan? Ja, die praat. Maar die zaagt zomaar gewoon. Die uil die zit zomaar wat te brabbelen. Is dat begonnen? Nee, nog niet. En dan op het einde zegt hij zo van, ja, als je het niet erg vindt, dan zeg ik goeiendag tegen iets. Dus dat wil zeggen dat hij gaat slapen. Zo. Ja, ik ga terug beginnen doen. De muziek is gestopt. Je zal nu opnieuw moeten beginnen, mensen. Ja, sowieso. Ja, het is nog niet begonnen. Ik kan dat door een regio, want die muziek blijft afspelen. Ja, maar het is die audioserver natuurlijk weer. Ik heb ook ingesteld, mensen, dat je loopt dus over die pressure plate om de sterren te activeren, maar... je kunt dat maar 1 keer activeren in de zoveel tijd. Wanneer die effecten zijn uitgewerkt, dan kun je het pas terug activeren.
Heb ik het lang, hè? Ja, 5 minuten. Maar ik zie het. Ik ga even opnieuw connecten, mensen, naar audio, want misschien helpt dat. Wat te betekenen? Nee, maar dat is uitgewerkt naar een daad. Dat is mijn. Dat is een regio, dus dat stopt het einde. Oeh, dat begint toch altijd opnieuw? Nee, dat is enkel met boksen, ja. Serieus? Ja, maar plak het erbij. We gaan verder. Ja. Volgende. Jongen, ik heb goed zin om die hekjes open te doen, hè. Hopla. Ja, dat is decoratie, dat is niet om te gebruiken. Jammer. Wat is er gebeurd? Dat is ook weer mijn pressure plate. Hier hebben we de volgende scène, mensen, ook sterk is. En het zwaard in de steen. Nice! Het zwaard dat volgens de legende niemand kan uittrekken behalve King Arthur heeft dat gekund. En de Johannes Vaas niet te vergeten. Het is gelijk de hamer van Thor zo. Die zijn ook van die sterren of wat? Ja, maar bij deze twee scènes duurt dat. What the fuck? Ik had het niet. What the fuck, de muziek. Ja, en stop met schooien alsjeblieft. Over there, over there, come on. Ze zijn helemaal omgelopen, zijn er. Roos, appel. En nu komen we direct in het zacht. Ja. Het station, mensen. En we gaan even kunnen wachten. Moedig. Die audio, dat is echt een audio van mijn kloten, mensen, jongen. We gaan even kunnen wachten, want... Snoo! Kijk of ook even weg. We zijn er, maar we moeten wachten, want de trein is al aan de show bezig. Ja, ik ga het zo doen. Die sterkers die werken nog wel uit. Je hebt nog niet aan het effect kijken, hè, want die trein gaat vertrekken. Wacht even. Dus nog niet kijken. Dan ga ik wel uit de buurt, want straks begint die on-ride muziek. Ja, we gaan er toch in? Gedaan. Ja, de poortjes gaan open. Oké, let's go. Ja, je gaat de muziek niet hebben, hè. Jawel, hè. Ah, dat ik er ver weg waard. Allee, hoop ik toch, mensen. Maar dit is Dive of Merlin. Ja, anders dan... Ik ga een klote kussen. Ja, begint. Nu komt het coolste gedeelte, mensen, van het kanaal. Dat is Merlijn. En hij aan het klappen nu. Of niet? Ja. Hikkertis, pikkertis, Zumba Kazim! Ander draai al terug, jongen. There we go! Jawel! Zijn F5 te zien, ja. Nee. Ah, gelukkig. En ja, we moeten nog lang wachten op de trein, dus we worden gewoon geteleporteerd. En hier is terug muziek. Oh. En dan ging het einde, rit. Dat was hem dus. Legendarisch, mensen. En hij gaat altijd open zijn, mensen, no worries. Het jammer is, we moeten wel de wachtrij terug opnieuw doen, helemaal. Ja, dat wel. Ja. P.
Binnenkort hebben we een ride counter en dan ga ik natuurlijk op elke attractie 1000 halen. En dan ga ik natuurlijk niet heel wat op neerdoen en een beetje cheaten in de huis. Oh ja, dat wou ik je zeggen, dat is cheaten. Zij moet rondlopen, ga ik het vliegen. Ja, maar ik ben de... ik ben staf. En dat was het, mensen. Het middeleeuws gebied is officieel klaar. En vertel wat er nog komt, Jens. Dan is nu het volgende gebied aan de beurt. Dat is het oude nabije oosten. En waar komt dat ergens? Wacht, daar gaan we naartoe. Flink, Jens. Ja, kijk, mensen, de audioserver kan irritant doen, maar het is allemaal geregeld wel. Waar bent je druid? Kijk, hier dus. Heb je hem eerst al gezien? Kijk, nu is dat nog coming soon. Hier... Ah, dat heb ik geschreven, hè. We hebben deze al laten zien, maar hier... Dit is dus het volgende gebied. Dat eraan... Dus hier wordt aan gewerkt vanaf nu, Jens? Kijk, je ziet er ook het trein, de spoor van trein. Die ga ik bij de bouw van elk gebied langer en langer maken. En als alles gereed is, ja, dan maak ik de trein af. Maar nu komt er een andere stijl, Jens, een andere bouwstijl. Dan komt er een, ja, dan maak ik de details van de trein af en dat wordt, dat gaat er, even pakken. Dat gaat er zo uitzien. Ja, nou... Je moet wel afbeeldingen opzoeken van oude nabije oosten, dat je een andere bouwstijl aanschaft. Dat is Egyptisch. En zo gaat dat dus zijn. Dan... Oeh, jongen! Dan zetten we daar gravel rond, zo. Dat is nice, jongen. Zo gaat de trein eruit zien. Maar de trein is, gaat dus de laatste attractie zijn. Want ik, die kan ik nog niet afmaken, je weet wel. Ja, dus de oude nabije oosten wordt een Egyptisch gebied, Jens. Dus... En we kunnen al laten zien wat er gaat komen. Ah ja, let's go. Dat staat hier. De attracties worden het spookhuis. Dat wordt de Challenge of Tutankhamon, zo ongeveer exact dezelfde attractie. Alleen Challenge of Tutankhamon is een schietspel en dit niet. En een kinderachtbaan gaat er komen. En een theekopjes, right. En de rest dat je hier ziet, souvenirwinkel, foto's bij uitgang van achtbaan, snoepkraam, fruitsapkraam en een wc. Fruitsapkraam. Ja, dus schrijf maar, klaar. En dat spookhuis, voilà. dat krijgt ook de muziek van Challenge of Tutankhamon. De hoofdpersoon van de attractie wordt ook de god van de chaos, Set. Eigenlijk helemaal hetzelfde als de echte. Dat wordt nice, jongen. Maar daar ga jij ook wel veel werk bij hebben. En wat dan? Bij het spookhuis. Ja, dat zijn zorgen voor later. Maar nu, op de attractie waar nu staan, maar liefst 5 attracties. Voor de monsters en zo. Er gaan veel monsters komen. Zoals slangen. Slangen kunnen wel zelf maken, zeg je. Jongen, wat zeg je allemaal? Met een kar. Je maakt een kar en je... Nee, dat gaat allemaal niet. Ga wel als je een rail neerzet. Ben geen kunstenaar, loze. Kunt je wel. Snoe. En dan blijft hij daar gewoon... Ga fietsen, Jens. Dan blijft hij daar gewoon staan, hè. Ga gek crashen, ja. Ja, dus dat was het, mensen. En... Middeleeuwen is klaar, mensen. De 3 attracties zijn al. En allemaal poppen komen daar. Gewoon poppen, hè. Simpel. Maar dit was de middeleeuwen. We hebben veel werk gehad. Ja, sommige gebieden gaan wat rapper klaar zijn dan de rest, want de ene wordt groter dan de ander. En middeleeuwen, dat is ook deels onder de grond gebouwd, dus dat was ook nog extra werk. Dan maken we het ook groter en zo. Zoals de lancering van Excalibur, die ligt onder de grond eigenlijk. Ja. Maar dit was Dive of Merlin eigenlijk dus. Dus als Schelle deze server wilt bezoeken uit, wanneer de server half af is, ja, of meer, iets meer dan half af, dus als er 6 gebieden klaar zijn, dan hebben we het, dan denken we open te gaan. Maar we moeten wel bezoekers krijgen natuurlijk. Ja, dat is het IP.
Je kunt dan nu al intippen, dan heb je de server, maar dan kun je er wel nog niet op. Dus dat weet je dan als je dit ziet. Maar voor nu zeggen we tot de volgende video en later. Later!